moeten hierover om tafel. Ja. Hè? Want als je gewoon ook landelijk ziet hè, dat evenementen in de cultuursector... Hard wordt geraakt. Hard wordt geraakt. Keihard wordt geraakt, ja, ja. Kun je gewoon stellen. Maar ook even groot is, hè, ook net zoiets van 4% nationaal bruto product, als een vliegtuigindustrie. Hè. In januari was ik nog, tijdens Jules Zorg Noorderslag waar ik aan het werk was, was ik nog heel trots op de sector. Ik denk van, goh, wat hebben we in 20 jaar, 30 jaar veel opgebouwd in Nederland. Hè. Ja. En nu zie je dat helemaal weer afbrokkelen. Voor de rest hebben we heel lang geroepen van, nou, ja, laten we maar vooruit gaan dat we augustus volgend jaar weer wat kunnen doen. Augustus volgend jaar? Ja. Daar gaan jullie nu vanuit? Ja, daar gaan we nu vanuit. Oeh. Maar het is nu al augustus en daar gingen we een paar maanden geleden naar vanuit. En we zitten van nou, de tijd tikt wel voort. Aanstaande vrijdag. Kijken, zitten met Henk. We hebben een hele speciale gast. Niemand minder dan Wiebe Kootstra. Een evenementenorganisator. Gewoon kijken. Heel interessant.